Bouwbedrijf Ballas Nedam zal de N31 opknappen. Van de morgen is de gunning jong. De Twabaansdiek die het Haans in twee splitst wordt in Greven ompakt. De verkeersveiligers wordt beter en de stad moet weer één geheel worden. Het werk aan de diek kost het 84 miljoen euro. De wetterplatte in Snits is weer in oude glorie hersteld. Een van de tworren van de wetterplatte wie door de zwieren stormen van Verlini hier beskeerde gerekken. Ik de wienvaan op de platte wie afbrutsen. De oranje weekend is druk werk aan de restauratie. Studenten van Hal Larenstein uit Ljouwert hebben betocht dat Rin de Kei in de stal energie opwekken kennen. De Sanneem de koeiendans. Het is geïnspireerd op vliertegels in een discotheek, maar doensende mensen. Als zulke tegels in de stal lezen, kan dat energie opwekken voor een melkveebedrijf, zei Tinker de student. De graafstien van de heid en mem van de verneemde Ljouwerter dichter Slauerhof is weerom op het oude plak, het Huizemer begraafplak in Ljouwert. De stien had decennia lang opslaanlijn in het archief van de gemeente. Het gedicht dat Slauerhof skreun had door de deer van zijn heid, wordt voorlezen door Nienke Laverman. Joen en vannacht diezig, de wind draait naar het noordesten, het is 15 graden. Morgen 21 graden, zinnen, maar een van de meetje en jongens, ik kans op een bui.